Strekken! Strekken! Eerst even rustig heen, hè? Nu! Terugzetten, hé, terugwerken, terugwerken! Terugzetten! Hou maar, hou maar! Nou ja. Dat sjost er net echt uit als een touwloek. Nee, ik ben blij dat mij... ik mij naast. Oh. Ik ben blij dat het op gewichtsklassen is, zeg maar. Want anders dan ben ik net de uitgelezen persoon geweest, inderdaad. Maar je wint in Taiwan? Ja, dat klopt. Ja. Hoe zit dat? Nou, in Taiwan kun je echt heel goed touwloeken. Oké. Boeten en binnen. En daar ben we geweest voor een binnen-touwloektoernooi. Ja. Het wereldkampioenschap zelfs. Oké. En daar hebben wij ook al meedien, of vooral de mooie. Ik had wel 2 wedstrijden meedien, maar meer een beetje voor de lol. Voor zover je voor de lol aan een WK meedoen kan, Ja. maar hè. Ik wie toen krijgt 4 maanden mem, dus ik vond dat wel, Oh ja. nou ja, dat wie ik best genoeg om gewoon voor de lol even mee te doen, zeg maar. Maar de mooie hebben we meedien en ze hadden in 3 gewichtsklassen goud halen, dus dat wie heel best. Dan ben je een soort van wereldkampioen. Ja, zij ben zeker weten wereldkampioen. Net Ja, zo maar dat klaar, maar gewoon echt. Ja, ik kijk een beetje, ja. Ik deel een beetje mee in het succes. Ja. Maar wat is hier dan leuk om? Het is een hele hechte sport, ja, echt een teamsport. Nou ja, en iedereen in touw, maar ik boeten de touw is wel vriend met elkaar. En dat maakt het echt heel leuk, dat het met elkaar door. Ja? Nou ja, ik had hem mijn man echt kon oorhouden, dus Oh ja? wat dat betreft, goed, ja, voor mij is het een sport die weer een soort bracht had in die zin. Ja. Dus je bent een touwloekstijl. Ja, we vinden een touwloekstijl. En je bent dus ook een touwloekbaby. Ja, echt nog, ja. Ja, klopt, ja. Dus, maar zelfs je dat hij dat later echt leuk vindt, maar nou ja. Ik kan hem missen. De coach is ook even mooi. Dat is allemaal wel leuk, joh. Ja. Net lang door, dan krijg ik voor. De boel wordt net knappen straks bij jou. Wat moet een goede touwloeker goed kennen? Je moet dermine werden en tooi. Nooit ophouden. Met jij erop houden, dan krijg je er echt een soort van die fluit. Dat bedoel ik, want je houdt vlot net op. Ze verliezen, ze zetten terug. Dat vind je mooi. Dat vind ik prachtig. Schitterend. Ja, hou maar, hou maar.